Het idee voor een auto maken van afvalplastic ontstond oorlierlien bij de initiatiefnemer Erik Tervelde. De Solar Voyager, want zo wordt de auto neemt, wordt bouwd in Amsterdam en moet hoe een paar weken kleer wezen. Van dit basismateriaal hebben wij printerdraad gemaakt. Dit is het printerdraad. En met dit printerdraad hebben we in 3D-printers die bouwstenen geprint. En dit is zo'n voorbeeld van zo'n bouwsteen. Hexcore. Dit is wat in de kern de Solar Voyager is gaan worden. Friesland speelt een grote rol in het hele project. De reis begint en eindigt in Haas. In Ljout komt het vluchtcentrum. En na een keltest in IJsland wordt hij hier van Simmertest op de Aasverdik. We willen langs het fietspad in het gras die dijk eindeloos op en neer rijden. Om te kijken hoe die Solar Voyager zich in de tijd houdt. In september gaat de auto vanuit de haven van Haas op een klipper naar de Zuidpool. Mid december moet het avontuur daar uiteindelijk zetten. 30 dagen is de verwachting, maar dat zal in het meest ongunstigste geval kunnen uitlopen tot 46 dagen. Dus we hebben voor 46 dagen hebben we aan voedsel mee. In december is het simmer op Antarctica. Maar het waard bloot onvoorspelbaar en de tocht tegen gevaarlijk. Wij leven in hele gevaarlijke tijden. Onze welvaart brengt heel veel problemen met zich mee. Dus is het daar nou veel gevaarlijker dan waar we nu al in leven? Het staat een beetje model daarvoor. Nadat hij weer omkomt, docht de Solar Voyager takken hiermee onder het evenement Friesland fossielvrij. We willen inspireren, we willen ons verhaal vertellen. En anderen die zeggen van ja, voor mij is het moeilijk, helpen om daarin om te denken en te laten zien van alles kan, als je het maar wil.